de Romeo's. Hey, allemaal, goedenavond. Zitten hier ook vrouwtjes? Wij zijn de Romeo's. Mijn naam is Gunter Levy, je kent me van tv. Hij doet al veel te veel seizoenen in familie mee. En ik ben Tegen Gilles, ja mevrouwtje hield u maar. Hij heeft al heel veel kinderen, maar vraag vooral niet waar. Doe jullie mee? Kom on! We hebben hele grote libido's. Viva de hetero's. We pakken alle vrouwtjes van de Walen tot de kust. Want alles wat een rok raakt laten wij dus niet met rust. Hey! Ik ben Chris van Tongelen, mijn vrouw die heeft een zoon. Zijn kapsel is wat raar, het is een Justin Bieber kloon. Ja, die Ian Thomas, hij is een lieve schat. Het is dat hij geen vrouwtje is of ik Had hem al gehad. Doe het niet mee! We hebben hele grote libido's. Wij zijn de hetero's. We zetten alle mannen horens bij de vleet. Want telkens als we borsten zien, dan staan we meteen heet. We hebben hele grote libido's. Viva de hetero's. Jong of oud of dik of dun, allemaal geen bezwaar. En als de vrouwtjes op zijn, dan beginnen we aan elkaar. Hey! Dankjewel! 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 Dankjewel, jij! Goed zo, dankjewel! Tot ziens! Dankjewel! Ba-da-da-da-da.